Jo, vervelen je net zat te zien. Nee, ik verveel me nooit. Ik ga altijd wel wat te doen. Ik mag heel graag beduren en verzamelen van poppen. Poppenkleertjes meidje en breidje wel beren aanklaaien. Mijn Lego bouwen. Dat klinkt een beetje kinderachtig, maar het is... Het is echt weer. Het is echt weer. Dat zijn dus porselein en poppen. De meeste zijn porselein. En die meeste ga ik zelf maken. Het zijn replica's van oude poppen. En ik ga ze zelf omklaaid. Ik zelf zelf de kleintjes naaid. En dat is wel een prachtige mooie hobby eigenlijk. Ja, want ik geniet er heel echt van. Ja, dat vind ik heel mooi. Er zijn nog meer poppen. Ja, die staan dus in het museum of expositie, of hoe je dat maar neemt willen. Oh, want dit zijn net alle poppen? Dit zijn net alle poppen, nee. Dus er zijn er nog meer. Nou, dan wil ik Dirk nog even zien. Nou, dan kunnen we Dirk nog wel even zien. Nou, dit zijn dus al mijn orenpoppen, mijn hele verzameling. Ik ben verliefd op poppen, ja. Van jongs af aan heb ik altijd al gek op poppen geweest. Ik zie er altijd met poppen te bootsen en ik ben altijd op nieuw van een kleintjes, meidje en site. En ja, dat vond ik prachtig mooi werk. Nou ben je vroeger baakster geweest, Ja. dus die heb ik echt altijd in de poppen zitten. Ja. Het weer prachtig mooi werk. Ik mocht het ook griezelig graag doen. Ik had 30 hierin. Ja. En hoeveel poppen heb je wel net maaien op de wereld geholpen? Nou, ik krab al 800. Dus ja. Ja, ik had de 800 krijg ik net hellen. Dus dat is heel jammer. En heb je het mist toen je stappen moest? Ja, ik had heel wat mis. En misschien ook wel omdat je zelf geen band had. En je vriendinnen kregen dus wel verkering, of die trouwen, of die kregen een band of zoiets. Ja, en bij mij zit het er dan net in op die en op de andere manier. Waarom weet ik net, maar nee, dan mis je toch wel iets. Hè? Ja. Dus ja, vond ik wel heel jammer. Dat zit er wel lekker in. Ik denk wel dat dat toch wel iets goed maakt of zoiets. Vermoed ik. Deze poppen? Ja, deze poppen. Ja. En binnen ik een beetje jouw been, ging dat zo zeggen? Eigenlijk wel, ja.